We hebben het met Jasper in het nieuws vandaag al een paar keer gehad over Christchurch in Nieuw-Zeeland. Daar zijn verschillende schietpartijen geweest in moskeeën. Er is net een nieuw bericht binnengekomen van de premier van Nieuw-Zeeland. Die zegt dat er nu minstens 40 doden zijn geteld. Dat is een heel, heel zwarte dag in de geschiedenis van Nieuw-Zeeland. Juri woont al 16 jaar ginder in Christchurch. Dag Juri. Goedemorgen, België. Juri, mag ik even vragen hoe het nu gaat? Hoe voel jij je hier in Christchurch? Het is weer al een hele hectische namiddag geweest hier in Christchurch. Op het moment is alles een beetje bekomen, omdat er toch al er zijn vier mensen gearresteerd. Zo ze denken dat iedereen wel gearresteerd is nu. Voordien alle scholen waren gesloten. We mochten de kinderen niet gaan oppikken omdat iedereen in lockdown was. En zelf mochten we geen voor de laatste 3 uren niet buiten komen. Omdat de schutters toch nog altijd op de loop waren. Maar zo heftig. Maar dus nu zijn de kinderen ondertussen wel thuis. Hoe ging dat dan op school? Hebben ze al verteld hoe dat precies ging? Ja, het is vooral op de radio hebben ze ons op de hoogte gehouden dat wanneer de scholen terug open waren, met een officieel bericht van de politie. 15 minuten geleden heb ik mijn 2 kinderen gaan oppikken en in de scholen, wanneer dat ze in lockdown waren, ze mochten het licht niet aandoen, ze mochten niet naar het toilet gaan. Het was wel een echte intense belevenis voor de kinderen. Maar nu 15 minuten geleden heb ik de kinderen terug gaan oppikken en zijn wel en safe nu terug thuis. So, dat is heel, heel, heel gelukkig. Ja, een opluchting kan ik me inbeelden. Was je bang? Inderdaad, ja. Na de belevenis van de aardbevingen, terug om al de helikopters en de ziekenwagens en de politie sirenes te horen, dat brengt toch nog herinneren van toen op zo een beetje. Een beetje angstaanjagend. Ja, 8 jaar geleden was dat inderdaad een aardbeving bij jullie. En nu weer zo iets heftig. Hoe denk je dat het de komende dagen gaat gaan in Christchurch? Hoe gaan de mensen reageren? De mensen hier in Canterbury, in Christchurch, zijn, als er iets gebeurt zoals dit, iedereen helpt iedereen. So, het is wel een hele echte vriendelijke omgeving, als ik het zo kan zeggen. Iedereen helpt iedereen. Maar bijvoorbeeld de voetbalmatchen van voor het weekend zijn al afgelast. Al de McDonald's en KFC's en al de winkels zijn gesloten op het moment. So, we weten nog niet juist wat er gaat gebeuren morgen. Omdat er nog altijd geen officiële verklaring is van de politie. De investigering is nog altijd aan de gang. So, het is een beetje afwachten nu. Ja, dat wil zeggen dat ze denken dat er mogelijk nog daders rondlopen dan? Kan ik niet bevestigen, maar dat wordt toch nog verwacht, denk ik, ja. Alright. Heftig. Het zal nog wel een paar dagen moeilijk worden natuurlijk. Ik wil jullie kinderen heel veel sterkte wensen daar in Nieuw-Zeeland, Juri. En dankjewel dat we mochten bellen. Geen probleem, dankjewel. Tot.